Bevrijdingsdag. En dan treffen we het aardig. Zeker als we dat vergelijken met het orenpad van Nederland. Dan hebben wij de zinnen erbij. En dan is het uit de Wienwijn nog aardig te dwannig. Maar laten we eerlijk wezen. De temperaturen binnen vesten te leeg voor deze tijd van het hier. Koud waar dus. Joen en vannacht. Wel, bewolking. Het liep het droog te blijven. Zo goed als droog. Misschien een spatje ruim. Maar ik een enkele opklaring. En de temperaturen 3,5 graden. De wind matig en vrij krachtig uit het noordoosten waai. En de matige wind krijgt treien op het Versteloon en verder de provincie. Dan morgen bewolking, een protte bewolking. En toch denk ik dat die zinnen er oeral wel even terugkomt. Ik hoor het op een droge dag of zo goed als droog. Misschien in de maand niet een enkel drupje ruim uit die bewolking waai. Maar dat is dan niet alles. En de temperatuur op een ei leeg, op een ei koude dag 10 graden. Maar daar kunnen we u zien klaaien. Het droege waar wil ik wat. En de wind die komt morgen op een ei uit noord-noordoost. En die is matig en vrij krachtig. Dan zetten we terug naar de joentijd en de nacht. Flink opklarings. En daar terug een temperatuur om de bij de 2 of de 3 graden. En het jouwt natuurlijk de kans op voorstaande groen. Op naar Manje. Manje lijkt het een droge dag te worden. Manje en daar maar een temperatuur. Ik denk dat die al oprent naar zo'n 13, 14 graden. En op Tieze zo'n 15 graden. En op Maasje zo'n 16 graden. Maar Tieze en Maasje wel 2 dagen maar een buiig karakter uit een terugruin. En op Tieze ruint het wat meer als op Maasje. Nou ja, het zucht er nog altijd een beetje volg uit. Maar de temperaturen gaan het tak een beetje omheen. We moeten Manje maar weer even in het waarsje.